wordt weer nog een volle jesdag mee. Een hudde wien, met buien, met buikers en een te lege temperatuur voor deze tijd van het jaar. Wil het wit al je wat beter. Joen, nog een paar buien of buikers. In het waardgebied blijven die buien wat langer. Ik vannacht misschien nog wel, maar kans op tonger. En verder hebben we het vannacht ook over opklarings- en een temperatuur. Om er bij de 11 graden heen op de eiland zo'n 13 of 14 graden. En de wind die houdt hem stadig gewoon deel. Uit westelijke richting waai, zwak of matig. In het waardgebied is het nog vrij krachtig. En dan morgen, een dag met meest bewolkt waar. Soms wat hele lichte ruim. Het stelt net volle voor, maar dat is er nog. En kans op een beetje zinnen. En dan hebben we het over een temperatuur om er bij de 19 of 20 graden heen. En dat is natuurlijk winst. De wind matig, misschien nog vrij krachtig uit het zuidwesten waai. En die vrij krachtige wind dan in het kust- en waardgebied. Op naar sneeuw, want dat wordt een volle nooisimmerdag. Alles wat georganiseerd wordt in de provincie, in de Boetenloft, staan 24 graden wordt het. Maar zinnen en hoe daar droeg waar. In de joen of in de nacht buien met tonger. Stevige buien ik. Sneeuw staan 20 graden. Buiig waar. De zinnen komt er net onder te pas. En misschien ik nog wel tonger. En een stevige wind, het stormig misschien wel. En dan terug naar de mandje, dan wordt het droeg. Hebben we de zinnen erbij, is het 20 graden. En misschien dan wel een langere periode met droeg waar. Wie weet. En we met de morgen maar weer even in het waarschuwen.